belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De electorale raad van Curaçao heeft gistermiddag in een openbare vergadering de officiële uitslag van de steunverkiezingen bekrachtigd. Er zijn geen verrassingen of veranderingen gekomen. Ook zijn alle ingeleverde lijsten geldig verklaard. En dat betekent dat 15 partijen zullen meedoen aan de parlementsverkiezingen van 19 maart. Eerder maakten sommige partijen bezwaar tegen de uitslag vanwege het hoge aantal ongeldig verklaarde stemmen. Maar tijdens de openbare vergadering, waar er ruimte werd geboden om bezwaar te laten horen, reageerde niemand. Het is verkiezingstijd en daar horen campagnes bij. Er zijn veel borden en vlaggen te zien op Curaçao, maar er zijn regels. De partijen die zich niet aan die regels houden, moeten hun borden binnen 2 weken weghalen. Dat is gisteren bepaald. Het gaat onder meer om borden die Corso de Nostur op de rotonde van Palo Blanco heeft geplaatst en grote verkiezingsborden van Zuleika Pinedo Brandão, die onder meer in Salinha staan. Ora você cabe trem, automaticamente você tem roupa e hamburger. E se você gosta de pão, escorre saber. Escorre Isafet. É tem roupa e fibra. É do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. De stichting Fundación Pro Monumento heeft geen vertrouwen in de eigenaar van Cinelandia. Dat bleek gisteren tijdens de behandeling van de zaak die de stichting heeft aangespannen tegen de beslissing van minister Zita Jezillitu om Cinelandia te laten slopen. Fundación Pro Monumento wil een garantie dat bij sloop weer gereconstrueerd wordt of in ieder geval de voorkant van het oude theater weer in ere wordt hersteld. Ze hebben echter weinig vertrouwen dat eigenaar Fernanda de Castro Gomes dat uit eigen beweging zal doen en willen via de rechtbank druk uitoefenen. De regering wil echter dat er snel wordt overgegaan tot sloop vanwege acuut instortingsgevaar. De Curaçaose restaurantvereniging CRA sluit zich aan bij de oproep van toerismeorganisatie Chata, waarin ze pleiten voor een herinvoering van code geel voor Curaçao per 1 maart. Hiermee moet het toerisme weer op gang komen en de economie van Curaçao een boost krijgen. Hoewel veel restaurants sinds de verlichting van de maatregelen op 11 januari van dit jaar hun zaak weer zien aantrekken, mist volgens de vereniging nog steeds een groot deel de toerist. Ze sluiten zich aan bij het voorstel van Chata om rechtstreeks minister-president Mark Rutte te benaderen en hem te vragen code geel voor Curaçao in te voeren per 1 maart. De Extra schrijft vandaag over video's van een beveiligingscamera bij een minimarket die de krant heeft kunnen inzien. Het is schokkend te zien dat een vrouw met haar baby in de rij staat voor de kassa. Tegelijkertijd loopt iemand achter haar langs en stopt zo een fles alcohol in haar tas. De 2 werken samen, zei de eigenaar van de minimarket, maar het is vooral schokkend dat iemand met een kleine baby alcohol gaat stelen. Eerder melden we al dat het druk was op de Curaçaose wegen afgelopen weekend. De politie heeft nu cijfers gegeven. Zo zijn er 16 boetes uitgedeeld voor het illegaal fieveren. Er zijn in totaal 7 motoren en een quad in beslag genomen. En bij 9 automobilisten moest de auto met een kraanwagen naar huis worden gereden omdat de papieren niet in orde waren. Stichting Monumentenzorg Curaçao heeft gisteren bekendgemaakt dat het eigenaar geworden is van het gebouw dat bekend staat als La Moda de Paris in Otrobanda. In december 2020 stortte na een langdurige regenval de gevel van het pand in. De primaire doelstelling van Monumentenzorg is het behoud van gebouwd erfgoed, zo benadrukken ze. Tegelijkertijd vindt de stichting dat ze er een grote uitdaging bij hebben gekregen, want het gebouw verkeert in deplorabele staat.
belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.